Ja, mag maar eens even shum, want ik ga Pietje op dit stuit aan de telefoon. Goedemiddag, Pietje van Gerrit. Nou, herkes, Johan, hoe is het met jou? Dan praat ik eens met jou, hè? Ja. Nou, wat nadigheid, ik ben altijd bij de Diamo, hè? Ja, correct. Ja, nee, maar ja, joh, ik hou niet van de radio, jongen. Ja, je kent dat wel doen, ja, zo leuk, ja. Ja, dan praat ik eens in het personalio met jou, hè? Ja, zo leuk, ja. Ja, ik ben man die zei bij Diamo, ik ga gezellig. Ja, maar wat me nog gebeurt, jongen? Ik kreeg me zo'n kerstpakket in, jongen. Samen van Bomber op Friesland, hè? Ja, nee, en persoonlijk bracht er mevrouw Clara van de Zegerij, hè? Die werkt bij je mee. Ja, die mevrouw Clara van de Zegerij, joh. Die kwam samen van Dommer op. Brengt ze me juist zo'n mooi krispakket, joh. Al je lekkere dingen erin en wat cadeaubonnen van het FFV. Ja, leuk. Ja, nou, ik zei, ik heb niet niks leuke dingen van doen, hier. Nee, dat vind ik heel talent, zeg maar, heel patent van de Bommer op, ja? Ja, wil je mevrouw Clara van de Zegerij er alleen van bedanken? Nee, dat, ik ben net alleen te klaar. Ja, maar helemaal hartstikke bedankt. Ik ben heel wezen. Maar ik sta, je hebt een rare thee, meneer Johan, hè? Ja, je komt een beetje tegen bij de Christbaan, man, hè? Met Johan, man, hè? Ja, nee, joh. Nee, daar hadden we op uitzag, denk ik, hè? Nee, ja, maar we gaan rare thee. Ja, iedereen wat zo lui als dag, hè? Maar dat is ja, toch al je niks, hè? Dan maar mijn Gerrit ik jong, de raar van. Ik zei, juster zei ik zie hem heden, dan haast de hele middag op een bank zitten. Waarom zit nog de hele middag op een bank? Ach, is het pitje, ik had er de hele maand op lijn, laat me even zitten. Nou, het is dat verschrikkelijk. Ja, je wordt er een beetje beroerd van. Nee, zo, dan gaan ze bij ons hier op de buurt, gaan ze een levende kerststal. Nou, dan ga ik even leuk op mij, die stuk gaat de Maagd Maria spelen. Ja, dat mag je net letterlijk opnemen mee, nee, joh, ja. Nee, zo ga ik even spelen, zeg maar zeggen. Maar hartstikke leuk, jongens, in al, nee? Wel direct meid, want hij actie, jongen, ons op van zeuren, jongen. Nee, hij werkt meid, want ook zo, gewoon die kant maar uit. En dan kerst misschien 5 naar de ezel, speel je. Ja, nou, je blaast hij je nog, dan ben je een beetje giftig, meneer Johan. Nee, blaast wel een beetje giftig. Maar ja, nee, hij is net altijd zo. Ja, hij is dan altijd een hele leven Gerrit, ja. We hebben een mooi flatwest naar uw zoon, hè. Zit ik mevrouw Diamo, heeft dat al verteld. Zo, uw zoon, die went in hen daar, hè. Ja, die went in hen daar, jongens. Die is de belastinginspecteur, hè. Ja, ik Diamo al verteld, jongens. Je neemt hem dat lietse Friese bloed zo, hè. Ja, maar ja, als je toen wien wie daar, je het al je rozen zo, zijn grote staat, hè. En dan moesten we met zo'n tramtreintje, weet je wel. Dat is zo'n arrivebus op rails. En die hadden boven met touwtjes vast. Dus dan kan je net uit eeg verliezen, hè. Nou, ik zei, nou, ik wat vertrouwder. En ik zei, daar wien voort. Nou, dat denk ik groot vol, ja. Ze hebben in Gerrit hier al een mooi plakje, nou, uitzag. Dan konden we mooi zetten. Komt er zo'n vrouwmeske, jongens, zo'n stadje, hè. Och, heerlijk, jongen, hege hakjes en hier in zoekerspen. En prettig blauw op eigen en rood-zwarte streepjes, och, heerkes. En de lipjes fluoreerd farven, ja. Maar er wie geen plak met om te zetten, dat mensen hier met zijn hengsels in, van die hengseltjes hadden, en hij zou beet houden, nee. Nou, mijn Gerrit, zo fatsoenlijk, ja. Nee, dat vind ik prachtig, zo fatsoenlijk, ik gaat steen, hij zei, geef maar zitten, mevrouw. Nou, ze sjocht mijn Gerrit mij voor een mindere waardiging, ze blikken aan. En ze zei, ik ga niet zitten waar een boer heeft gezeten. Nou, dan komt mijn Gerrit uit de hoeken, hè? Nou, hij zei, joh, heb ik gelijk, mevrouw, een schilderij moet hangen. Nou, ja, nee, die heeft er gelijk wel, meneer Johan, of net? Zo is het, ja. Ja! Nee, joh, net op een kastkettel letten. Nee, dan ben je fatsoenlijk en ik kreeg dat weer om. Nou, zo is het. Ja! Ja, zeker. Maar ik ben blij met mijn kriespakketje, ja? Ik ben met mevrouw Clara Zegerij, ik even zeggen. Ja, hij het al op, het kriespakket? Nou, nee, die VVV-boden, hij voert net op, hè? Nee, maar die lezen we een mooi omkant. Dat ik even later een keer dat die hele coronabrol omkant is, hè? Dan kunnen we misschien nog eens wat leuks doen. Maar je er lekker in de heerlijk, jongen, we hadden heerlijk in hong. Net als erin ziet, maar het weer vrij lekker. Ja, wie lekker. Ach, jongen, lekker chocoladebol en zo. Heerlijk, ja? Heerlijk. Nou. Nou, Pietje, ik zou zeggen mooie kriesdagen. Ja, je merkt, jongen.